Personeel Intervents protesteert tegen sluiting. Het is dinsdag 8 december. Dit is Zeeland Nu. Zorgen om baan en om kinderen. Gesleep met tanks vandaag. En een uit de hand gelopen hobby. Goedenavond. Protest vanmorgen tegen het opheffen van jeugdbeschermingsorganisatie Intervents. Een groot deel van de medewerkers staakte en kwam naar de markt in Middelburg. Ze willen hun baan niet verliezen, maar ze zijn ook bang dat de vertrouwensband met hun kinderen verdwijnt. Medewerkers van jeugdorganisatie Intervents hadden zogenaamde kerstcadeaus neergelegd op de markt. Bedoeld voor de Zeeuwse gemeenten die Intervents per 1 januari willen opheffen. Maar voor de rest had de protestactie een minder ludiek karakter. Voor mij zijn er heel veel onduidelijkheden als het gaat om heb ik nog een baan straks. Maar ik vind het belangrijker om te noemen dat wij grote zorgen hebben over de kinderen en de gezinnen die wij begeleiden. Er is geen perspectief. Zoals hier ook wordt gezegd, er liggen geen plannen over hoe het nu verder moet. Als Intervents ophoudt te bestaan, zullen kinderen hun vaste begeleiders verliezen. En dat vinden alle betrokkenen slecht. Zoals deze pleegouder van 4 kinderen. De kinderen weten nu waar ze aan toe zijn, waar ze mee kunnen praten. En als dat dan weer allemaal andere mensen worden, dat is gewoon verschrikkelijk voor die kinderen. Want ze zijn nu blij met degene die ze hebben. En als je straks weer alles moet gaan vertellen aan andere mensen, ja, dat is gewoon niet te bevatten voor de kinderen. Emotionele verhalen vandaag op de markt in Middelburg. Van medewerkers van Intervents die bang zijn dat ze hun baan verliezen, maar die ook bang zijn dat hun band met de kinderen verdwijnt. De medewerkers willen 1 ding duidelijk maken vandaag. Het gaat hier om mensen. Ik heb geen idee wat me te wachten staat. En ik ben nu een beetje mijn cliënten aan het opbouwen. Ik ben net begonnen. En die gaan nu allemaal moeten overgaan naar andere GI's. Dus weer opnieuw vertrouwensband opbouwen. En dat gaat alleen maar heel erg veel tijd kosten. Dus ja, dat is alleen maar heel erg, zeg maar. Ja. Ik begeleid een jongen met best wel forse persoonlijke problematiek. Die het heel lastig vindt om mensen te vertrouwen. Dat heeft een aanzienlijke periode geduurd voordat er een samenwerkingsrelatie en een vertrouwensband is ontstaan. Nou, op het moment dat ik nu weg zou vallen en die jongere moet met een andere gezinsmanager helemaal overnieuw starten, ja, dan moet er eigenlijk weer volledig van vooraf aan begonnen worden. Vakbond FNV hamert erop dat het een wettelijke plicht is om zorgmedewerker en kind bij elkaar te houden. Maar de directie van Intervents kan dat niet garanderen als de organisatie verdwijnt. Nee, want er zijn 3 overnemende GI's. En het is aan de medewerkers waar ze gaan solliciteren en waar ze eventueel overgenomen worden. En dan is het nog maar de vraag of de maatregelen mee kunnen met die betreffende gezinsmanager. En dan heb ik het nog niet over al het ondersteunend personeel wat hun baan gewoon kwijt is. Dus vrij vertaald, iedereen vliegt alle kanten op. Ja. De komende tijd vergaderen meerdere Zeeuwse gemeentes nog over de toekomst van Intervents. Een Sherman tank uit de Tweede Wereldoorlog werd vanmiddag bij de ingang van bioscoop Cinecity in Vlissingen neergezet. De tank komt van het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp en hij is naar de bioscoop gebracht voor de landelijke première van de film De Slag om de Schelde. Bang dat er iets met de tank gebeurt, is het museum niet. Kan wel tegen een stootje. De tank weegt 25 ton. Dus niemand neemt hem op zijn aanhanger mee. Dus ik denk dat hij er over een aantal maanden nog wel zal staan. Het was nog een hele operatie om de tank op zijn plek te krijgen. Vanmorgen moest dat ding uit het bevrijdingspark worden opgetakeld. Dat optakelen gaat wel, maar ja, daarna moet je hem ook nog transporteren. Dus het moet allemaal heel goed gezekerd worden. Dus je bent even onderweg voordat je Vlissingen staat. En na deze tank te hebben afgeleverd kon het team gelijk door naar Westkapelle. De tank die daar op de dijk staat is in slechte staat. En die wordt nu meegenomen naar Nieuwdorp voor een opknapbeurt. Er komt een zogeheten Bravispunt op Tolen. Een soort dependance van het Bravis ziekenhuis. Dat komt in de Vliethof, waar nu ook al een medisch centrum is. Bij het Bravispunt kunnen patiënten terecht voor bloedprikken en bepaalde medische onderzoeken en verpleegkundige handelingen. Zeeland heeft last van een nieuwe woekerplant, de gele bieslelie. Die tiert welig in onze provincie, vooral op Tolen. We weten nog niet zo heel veel van deze plant, maar wij denken dat het te maken heeft met de zout die nog in de bodem zit. Dat hij graag op ontziltingsgraslanden staat. Het probleem is dat hij andere planten wegwoekert. Dus als we hier niets zouden doen, dan hebben we hier in deze hele
oppervlakte hier straks alleen maar gele bieslelie staan en niet meer onze eigen plantjes. En onze eigen plantjes hebben hun eigen schimmels, hun eigen insecten. Dus behalve dat we onze planten kwijt zijn we eigenlijk het hele ecosysteempje van deze duinvallei kwijt. De Staatsbosbeheer is nog aan het bedenken hoe ze deze 2 hectare weer bieslelievrij gaan krijgen. Veel kleine meisjes zullen hem prachtig vinden, deze roze sloot in Middelburg. Het water langs de Prooiense weg is roze geworden door een bepaalde bacterie. Die ook weer verdwijnt, want inmiddels is de roze kleur alweer een eind verdwenen. Het gaat om de purperbacterie, die volgens het waterschap ongevaarlijk is. Van grote steden bestaan ze al langer, dit soort skylines. Ze staan op kaarten, tassen, borrelplanken. En nu zijn ze er ook van Zeeuwse steden en dorpen. Een Zeeuws stel dat nu in Utrecht woont, wil ermee laten zien hoe trots ze zijn op hun provincie. Ze ontmoeten elkaar in Zeeland. Manouk de Bruyne en Ron Brouwer leerden elkaar 11 jaar geleden kennen in Zoutelanden. Ze gingen allebei studeren en kwamen uiteindelijk samen terecht in Utrecht. We kregen steeds meer allerlei posters van Utrecht, een plank. En toen dachten we, ja, dat hebben we eigenlijk helemaal niet van Zeeland. En dat is er ook niet echt. Laten we dat zelf gaan ontwerpen. We wilden iets meer eigen tijds en ook een beetje de trots die wel in Zeeland zit, maar eigenlijk niet zo heel veel wordt uitgedragen, die wilden we eigenlijk beeldend maken. En dat is bij sommige dingen, hoe langer je dan weg bent, hoe meer je dingen gaat waarderen. Dus toen dachten we, eigenlijk is er heel veel moois te zien en te doen. En dat wilden we graag op de kaart zetten. En letterlijk op de kaart. Inmiddels hebben ze er 12 met Zeeuwse skylines gemaakt. Dat terwijl ze beiden geen verstand hadden van een tekenprogramma op de computer. We zijn begonnen met Walcher eigenlijk. Daar komen we natuurlijk zelf ook vandaan. En de eerste die ik echt zelf heb gemaakt is Vlissingen. Nou, dat heeft me toen echt, ik denk wel een maand of zo gekost. En inmiddels krijg je er handigheid in. Elke paar weken verschijnt er een nieuwe plaats. De vrije uurtjes naast hun werk besteden ze aan het ontwerpen. Maar ook aan het bezoeken van nieuwe plaatsen. Dat doen ze tijdens de vele weekenden die ze nog naar Zeeland komen. Ze zijn toch groter dan ik dacht. Ja. We zijn bezig met onze nieuwste skyline, die van Oostkapelle. Dus wat we vaak doen is toch even naar zo'n dorpje toe, een beetje gevoel krijgen voor het dorp en de highlights. Dus we hebben hier een paar foto's geschoten. Die nemen we dan mee voor het design. Terug in Utrecht gaat het ontwerpen van Oostkapelle verder. Een paar dingetjes moeten erbij. Er zijn ruim 100 Zeeuwse plaatsen, maar of ze die allemaal gaan doen? Het is een beetje uit de hand gelopen hobby, dus we vinden het vooral heel leuk om te doen. Ja, in principe zouden we bijna zeggen, verdient ieder klein dorpje een leuke skyline. De sky is de limit, denk ik. En er is nog zoveel moois wat nog niet op de kaart staat. Dus we zijn nog wel even zoet, denk ik. Om een heftige gebeurtenis van afgelopen zomer te verwerken, onderging Esther van den Bos uit Middelburg EMDR-therapie. En zij is niet de enige. EMDR is populair door de goede resultaten die het oplevert. Door terug te denken aan een trauma en tegelijkertijd met je ogen heen en weer te bewegen, sla je het trauma opnieuw op, maar dan minder heftig. Eind juli is er bij ons ingebroken en wij werden op 650 kilometer van hier werden we gebeld door mijn schoonouders. Dat alles overhoop lag, van boven tot naar beneden, in de garage, echt alles. En dat heeft zo'n danige impact op mij gehad dat ik merkte dat ik niet meer goed kon functioneren, dat ik slecht sliep. Mijn alarmsysteem was zodanig in de war dat ik echt constant het idee had dat ik aanstond. En daar kwam ik niet van af. Esther besluit hulp te zoeken en komt terecht bij psychotherapeut Mariette Laco, die haar EMDR-therapie geeft. Stilstaan bij een hele nare herinnering kost veel werkgeheugen. Tegelijkertijd word je afgeleid door het bewegen van 2 vingers of je moet een lichtje volgen. Dat kost natuurlijk ook werkgeheugen. En doordat eigenlijk het werkgeheugen heel erg belast wordt, is er weinig ruimte meer voor het opkomen van angst. Ook Esther moet haar meest pijnlijke herinnering naar boven halen tijdens de therapie. Een van de beelden is met name ook dat ze het moment dus dat ze echt binnenkomen. Want dat betekent dat ze echt
in onze veilige plek zijn gekomen, in ons domein. Ja, daar horen zij niet in. En omdat het er waarschijnlijk 3 of 4 zijn geweest, vind ik dat gewoon echt een heel heftig idee. Mensen met posttraumatische stressstoornis die hebben vaak last van herbelevingen. Bijvoorbeeld in de vorm van nachtmerries of flashbacks. Mensen kunnen PTSS door allerlei gebeurtenissen in hun leven oplopen. Dus dat kan bijvoorbeeld een heel zwaar ongeluk zijn, een verkrachting, een roofoverval of wat dan ook. Na 6 behandelingen merkt Esther een duidelijk verschil. Ik kan in ieder geval weer beter functioneren, ik slaap beter. Ik kijk anders er tegenaan nu zonder een hele grote lading en onrustig gevoel te krijgen. Dat EMDR zo goed zou werken had Mariette zelf ook niet verwacht toen ze 15 jaar geleden aan de opleiding begon. Ik was aanvankelijk wel een beetje sceptisch. Want ik kon me niet zo goed voorstellen hoe het allemaal zou werken. Maar door de opleiding en de ervaring die ik al snel opdeed, ben ik er erg enthousiast over geworden. 80% van de mensen is blij dat ze deze behandeling, of misschien zelfs nog wel meer hoor, dat ze deze behandeling hebben gedaan. Dat EMDR-therapie steeds vaker wordt ingezet, vindt Mariette positief. Maar dat er ook behandelaars zijn die dat zonder de juiste papieren doen, vindt ze geen goede ontwikkeling. Daar zitten natuurlijk wel wat haken en ogen aan. Vooral omdat het toch een intensieve therapie is. En er veel emoties los kunnen komen. Ja, dan moet je wel weten wat je ermee moet doen. Dus gedegen psychotherapeutische kennis is denk ik wel nodig. Zorg dat je iemand vindt die je vertrouwt en die kan je met EMDR goed door dit proces heen leiden. Dus worstel niet alleen, maar zoek hulp. Een beetje een saaie, grijze dag was het. Hier en daar kwam in de loop van vanmiddag een voorzichtig zonnetje erbij en het werd 4 tot 8 graden. Vannacht koelt het af tot rond het vriespunt, dus het kan glad worden. Morgen begint mistig, daarna wordt het zonnig, met 's middags wat lichte regen. Ja, en het kan niemand zijn ontgaan. Onze Danny Vera heeft het onmogelijke gepresteerd. Hij staat met Rollercoaster op nummer 1 in de top 2000. Volkomen terecht, vinden zijn provinciegenoten. Nou, geweldig. Ja, wel blij mee. Ja, zeker. Ik vind het top. Groot fan natuurlijk. Wel knap, toch? Als Zeeuw. Dat Bohemian Rhapsody een keer weg is, daar ben ik wel blij mee. Ik werd ook al door iedereen een appje kreeg ik gestuurd van appje, weet je, dit en dat. Ja, natuurlijk, dat weten we, wij Zeeuwen. Here we go, on this rollercoaster life we know. Hij is natuurlijk van ver gekomen. Ik bedoel, van een muzikant naar gewoon nu wereldbekend gewoon bijna. Hij zal nooit naar zijn schoenen lopen en Danny is gewoon Danny en er is er maar 1. Ja, en leuk om te weten, Omroep Zeeland heeft een documentaire gemaakt over Danny Vera. En de tv-première daarvan is op eerste kerstdag. Zometeen een aflevering van Weg van Water. Vandaag met een kantonier die de duinen inspecteert op zoek naar inhammen. Halm is oersterk spul en dat er maar worteltjes aan zitten, doet gewoon. Het gaat de verstuiving tegen. En het zorgt weer dat de dijnen wat steviger worden omdat die wortels erin zitten. Dat is echt super. Dat kan je ook gewoon zeg maar een week of 6 laten liggen en dan gaat het nog. Ja, helmgras dus, de oplossing voor alles. Na Weg van Water krijgt u het uitgebreide weerbericht van John Havinga. Een fijne avond.